Goedenavond, zondag de 23e. Dit is Zeeland Nu met het Zeeuwse nieuws van vandaag. In Vlissingen kon je dit weekend terecht bij een kunstbordeel. Kunstwerkplaats Kipvis toverde zichzelf voor een dag om tot bordeelartistiek. Want als sekswerkers hun werk mogen doen, moeten ook kunstenaars het recht hebben om hun werk te delen met het publiek. Ik ben wel gewend geraakt aan dat je, moet ik zeggen, lawaai moet maken, wil je nog opvallen in deze tijd. Maar de deuren bleven gesloten, want de gemeente had aangekondigd te gaan handhaven. Ook al mag publiek officieel niet naar binnen, toch is er een enkele bezoeker te vinden. Wat mogelijk is, net als alle andere dagen eigenlijk, maar nu zijn er wat meer kunstenaars aanwezig, het is om deze werkruimtes zakelijk te bezoeken. Dus we ontvangen hier mensen op afspraak, ze kunnen even opbellen en dan kunnen ze hier werk bekijken en dan eventuele verkoop- of dienstverleningsovereenkomsten bespreken met de aanwezige kunstenaars. Want de kunstenaars willen niks liever dan na 2 jaar corona hun werk delen met cultuurliefhebbers. Je wil die communicatie aangaan, want dat is in feite waar je mee bezig bent. Ik bedoel, zeker mensen die geëngageerd werk maken, die hebben die respons nodig. Heel veel van de gesprekken over de cultuursector in relatie met sluitingen en dergelijke is natuurlijk gegaan over financiële compensatie. Dat is heel belangrijk. Maar wat ook heel belangrijk natuurlijk is dat het werk gezien wordt. Daar gaat het uiteindelijk ook om. Waarschijnlijk kunnen volgende week de deuren toch weer open als het kabinet nieuwe versoepelingen bekend heeft gemaakt. Zorgcentrum Ter Rede in Vlissingen heeft een nieuw hospice. Aan alles is gedacht om het de cliënten in hun reis naar het einde zo comfortabel mogelijk te maken. Een eigen keukenblokje, zodat iedereen die hier komt zijn eigen dingetjes van thuis uit mee kan nemen. Eigen koelkastje erbij. Ook als het nog mogelijk is, dat wij gewoon lekker biertjes en wijntjes en wat je maar ook wil kunt gebruiken. Geeft een heel prettig huiselijk gevoel, kan ik je wel vertellen. Het hospice met 7 kamers is ter vervanging van het oude, wat kleiner was en waar een wachtlijst voor bestond. Want al willen veel mensen graag thuis sterven, in de praktijk blijkt vaak dat het een ingewikkeld proces is. Ja, dat kan gewoon zeer zwaar worden. En zwaar voor degene die ziek is, maar ook voor de naaste. En dan krijg je dus een overbelasting. En wat daarnaast ook nog zo kan zijn, is dat er steeds meer zorg nodig kan zijn die moeizaam thuis gegeven kan worden of gegeven kan blijven worden. En waar kan je dan beter zijn dan in een hospice? Het hospice is er niet alleen voor de cliënten van WVO Zorg, waar Ter Rede toe behoort. Iedereen is er welkom. Koudekerke heeft er sinds kort een speeltuin bij. En niet dankzij de gemeente, maar dankzij 3 moeders. Wij merkten dat er hier in de buurt echt wel een behoefte was voor de allerkleinste om een leuke speelplek te hebben. En, dat was er niet. Het was een speelveld met afgekeurde toestellen. En dat is gewoon hartstikke zonde, want moet je kijken wat een groot veld. Dan kunnen ze heerlijk spelen. En dus besloten de dames zelf actie te ondernemen. De gemeente had niet genoeg budget om het gehele toestel te financieren. Ze hebben wel een bijdrage geleverd, net als lokale bedrijven, diverse fondsen en mensen uit de buurt. Kinderen genieten al volop van de nieuwe aanwinst. Klimmen en schommelen en glijden. Je kan gewoon je heel zelf vermaken. Dat je gewoon een kwartiertje kan spelen. En dan ben je misschien een beetje moe en dan kan je weer lekker naar huis. Het project is aangemeld bij Kern met Pit, een organisatie die mensen uitdaagt om een droom voor de buurt binnen een jaar te realiseren. En dat is gelukt, waardoor de moeders €1000 hebben gekregen en daarbovenop ook nog de Zeeuwse prijs, waar een bedrag van €1500 aan zat. Hiermee willen ze dit jaar een toestel speciaal voor peuters aanschaffen. Ze hopen dit in maart voor elkaar te hebben, want dan staat ook het officiële openingsfeestje gepland. Voetbalclubs in West-Zeeuws-Vlaanderen beginnen het jaar goed. Want hun sportparken krijgen de komende maanden een duurzame opknapbeurt. Kosten €250.000. Het sportpark in Oostburg is een van de plekken die een metamorfose ondergaat. Ja, duurzaamheid is een topic. Hè? Klimaat staat hoog op de agenda bij iedereen. Tegelijkertijd zien we dat het als vereniging ons ook zeker dingen kan opleveren. Hier is de ketel, meer dan 15 jaar oud. En in dat kader, gelukkig, hij doet het nog steeds. Maar in het kader van verduurzamen is het nu ook tijd om gewoon te vervangen met de huidige ketels die er zijn. Nou, de armaturen worden dus vervangen in de legmasten. Worden we blij van als voetballers, goede kwaliteit van licht. En tegelijkertijd gaat de energierekening omlaag.
Nou, qua duurzaamheid gaan we een slag maken naar dubbel glas. Houdt natuurlijk de warmte veel beter binnen. Nou, in de kleedlokalen zijn we al bezig met automatische sensoren bijvoorbeeld te plaatsen, waardoor de lichten niet onnodig aan branden. Uiteindelijk, als het niet heel nacht aan branden is, dan scheelt dat ook weer in de portemonnee. Per voetbalvereniging in West-Zeeuws-Vlaanderen wordt gekeken wat er nodig is. De gemeente Sluis is, wanneer je het vergelijkt met de rest van Zeeland, vrij laat met deze duurzaamheidsslag. Hoog tijd, echt hoog tijd. We gaan dit jaar volop daarop inzetten. U weet, er zijn klimaatdoelen gesteld en Sluis wil daar zeker zijn steentje aan bijdragen. En ja, het is goed en voor het klimaat, maar het is ook goed voor de verenigingen. Ze kunnen daarmee geld besparen en kunnen ook weer kijken wat ze daarmee voor hun leden kunnen doen. Komende zomer moeten de werkzaamheden zijn afgerond. Een bewolkte en grijze zondag was het, maar het had één voordeel. Er was geen mist vandaag overdag. Dat kan wellicht in de loop van vanavond en vannacht komen. Dan komen er ook wel een paar opklaringen. Het was vooral rustig met een zwakke en op het water soms matige zuidenwind. Het was steeds rond de 6 graden. Een hoge drukgebied ligt vannacht en morgen boven Midden-Nederland. Daardoor zal de bewolking wat gaan breken en het geeft vannacht kans op mistbanken. En het kan ook dichte mist worden bij temperatuur in het algemeen net iets boven het vriespunt. Dus er is morgenochtend misschien wat rijp op het gras en op de auto. Het begint nevelig en mistig. In de loop van de dag lost dat verspreid op en komt de zon soms tevoorschijn. De maximumtemperatuur is 3 à 4 graden en in het algemeen staat er een zwakke oostenwind, windkracht 2. Dinsdag is er ook kans op mistbanken, maar er is ook wat zon. Woensdag is er te veel wind voor mist en donderdag staat er windkracht 4 tot 5 uit het westen en dat geeft dan af en toe wat regen. En tot zover het korte weerbericht en ook het korte tv-nieuws van deze zondag. Blijf kijken naar Omroep Zeeland, zometeen nog Regionet. En ik wens u nog een hele fijne zondagavond.